Een belangrijke dag voor iedereen. Voor iedereen, Ja, de hele belangrijke dag, de Eilandsraad, bestuurscollege. We bepalen met elkaar weer voor de komende 4 jaar hoe dat het eruit gaat zien. Dus als je het eiland belangrijk vindt en de onderwerpen belangrijk vindt, dan zorg je dat je vandaag je stem uitbrengt. Net zoveel als al het andere. We hebben een relatie met elkaar en die is ontzettend belangrijk. En ook met het stemmen vandaag voor zowel de Eerste Kamer als ook voor de Eilandsraad en het bestuurscollege. We hebben gewoon een band met elkaar en we zijn verbonden met elkaar. En dat willen we ook graag zo houden, toch? Wat zijn de grote uitdagingen voor Bonaire? De grote uitdagingen voor Bonaire? Oh, er zijn er hele vele. Nou, kijk, wij gaan het hebben over allerlei zaken die er natuurlijk zijn. Maar wat ik het belangrijkste vind is dat er een bestuur nu straks komt met elkaar. Dat zich gaat buigen over de onderwerpen die er zijn. Er zijn vele onderwerpen. Hè. We kennen de infrastructuur, we kennen de armoede, we kennen allerlei andere problemen. Ga vooral de handen in elkaar slaan en met elkaar de problemen oplossen die er zijn. Het kiescollege is altijd een wat lastiger situatie dan de Eilandsraad en het bestuurscollege. Het kiescollege, daarmee wordt uiteindelijk bepaald hoe dat de Eerste Kamer eruit komt te zien met elkaar straks. De Eerste Kamer, u weet wat voor orgaan dat is. Hè? Die controleert uiteindelijk ook de Tweede Kamer en die geeft het finale akkoord over de wetswijzigingen en alles wat daarbij hoort. Dus ook dat is ontzettend belangrijk, dat ook wetgeving die voor de eilanden belangrijk is, uiteindelijk daar ook getoetst wordt. Dus het is ook belangrijk dat u kiest voor de partij die daar belangrijk voor u in is. Ja, als u het belangrijk vindt dat u de komende 4 jaar de dingen aantreft die u belangrijk vindt, ga dan vandaag stemmen. Het is vandaag de kans om uw stem uit te brengen. En ongeacht waar u vandaan komt, we zijn met elkaar een hele mooie gemeenschap op Bonaire. Dus ga vooral stemmen.